Welkom weer. Het gaat snel met de afleveringen. We hebben Niet normaal, nooit zoveel afleveringen gedaan van een afkijkje. En vandaag hebben we best wel een hoogheid. En ik dacht, jij hebt hem uitgenodigd. Moet je hem weer voorstellen? Ik heb hem uitgenodigd en we kunnen wel zeggen dat we nu toch wel de icoon van de Wierter Vasteloventje als gast hebben. Nou, dat is hier wat gezegd. Of het nou over bonte avondje, over liedjes schrijven, liedjes zingen. Wat heeft tenminste in de Vastelovent niet gedaan. Optocht, knulprijs, de hele rambam. Alles meegemaakt. We hebben natuurlijk over, dames en heren, Franske Adriaans. Ja, welkom. Dankjewel. En want ik ken Franske natuurlijk ook. Hij komt nog altijd kijken naar Osmond van het Werkschap. Klopt. Ja. En dat vind ik heel erg chic, want er zijn genoeg mensen die hebben een schoene carrière gehad en die vinden het dan groot. En Franske blijft heel erg betrokken. Dat vind ik allereerst fantastisch. Maar vind je het, is het nog te vergelijken met vroeger de Mondoventje, überhaupt? Bij de Verkjes wel. Die hebben nog de oude stijl. En wat ik schoon vind, dus mijn tijd. Ja. Dus sketches, van alles erin. Liedjes, dans, alles. In de stad is het niet meer. Hè. En hoe zit je anders verschillen? Dan zei je dat... Het verschil is dat in de stad is meer door muziek en dat gegaan. Hè? is meer amusement eigenlijk. En ik mis door wat het ooit horen. Ja, gewoon de lompe knobel. Gewoon een lopen knopen, vertellen wat niet kan. Ja. En de zaal lag zich daar kapot. Het is een prachtige show. Ja, En zeker. alles. Ja. Maar ik heb wel denk ik gezegd van, ik ga zoveel teksten en alles. Dus van, als ze door nog de humor in stoutje. Vorig jaar ging het al wat beter. Het jaar doorvuur vond ik veel te veel muziek en show. Mm-hmm. En toen miste ik van weer de lompigheid, de sketches, dat de zaal dat je brullen. Ja. Dus ik waarom doe je dat niet? Ja, de jeugdvragers. Ja, de echte dijenkletsers die mis je eigenlijk. Ja, dat mis ik. Ja. Maar verandert jij bij hun vanwege de artiesten of vanwege het publiek volgens hun dan? Weet dat vroeger het publiek verandert. Okay. En dat zie je overal in. Dus wie de Vastelovend gevierd wordt in de stad. Vroeger had je niet zoveel een tent of een kiosk stond op een homer, zou ik zeggen. En er komen heel dure artiesten, die allemaal zelf. Ja. En zo wordt het ook met die bonte oom, doen ze ook zelf met eigen artiesten. Ja. Zo. Ja. Maar ik heb het met die bonte oom, dus 17 jaar, die regie gehad, die 20 jaar heb ik gedaan. Ja. En met Mannenkoer later, of vroeger, in de Apollo zelfs nog. Ja. Maar toen, dan zag je gewoon van, hey, kun je aan dat en dat pakje komen? Hey, een boerenpakje in de kast. Ja, dat heb ik. En dan wordt dat gepakt, Ja. En dan zei wat niet had, dus van als het er een kuurning moest zien, of dat kost het niet bij gravelen, dan vroegen we Pieter Koemans. Ja. En of gewoon je zuster, als zij zo'n habit of zo, wie noem je dat, van een zuster moest hebben. Toen kwam die aan, dan was ze zelf in de Maas van Dudo. Ja. En mij kreeg het. Ja. En dat was ook een heel grote charme. Hè? Ja. Dus, en wij schreven dan de teksten, muziek schreef ik zelf. En dat was allemaal flauwekul, hè? Ja. Van onzin. Ja. Imiteren, dat was ook muziek bij, en de snap en dat speel je fantastisch. Ja, klopt. Ja. Dat was wat de Bonte Oranje betreft. De Verkenscup, die hebben nog in de oude stijl, wat ik gewend ben. Ja. En hoe dat ik in opgroeide. En de Verkenscup, die hebben op een gegeven moment, ik kom zelf van de Wisselen. Hier maar aan de andere kant van de stad. Ja. En ik ben door binnen geweest met Broekhitia. Dat heb ik ook opgericht, hoe die eerste zaten hermeniek. Oh, ja, inderdaad. Ja, klopt. Ja. Dat ken je ze nog niet, alleen de boeren. Hè. Ja. De boeren ken je ze. De boerenkapel. Met de boerenprofs. Ja. Die worden geplokken uit die hermenie. De stedelijke en de kerkelijke. Dat worden de boeren. En ik zocht toen in Venlo, de weinig toen. Toen zocht ik zo'n hermeniekloof. Ik denk, domme, dat is het. Dat is ziek. En ik stelde het vuur aan een paar mannen. Oh joh, en die van het mannenkoer worden verschillende bij. Oh, ik heb wel een toet liggen. Jo, en toen begon het. Ja. En dat was ook goed. Maar met die
die Verkenscup, om door even op terug te komen, dat heb ik 2 keer 11 jaar de Prins geïnstalleerd. Ja. Ja. En daar word je altijd zo goed ontvangen en zo. En dat worden mensen met een warm klop in je hart voor de vastelovend. Ja. En dat trok me terug aan. En ik voer trek in de verkenskop in mijn hart. Ja. Niet alleen per uiterlijk. Nee, maar daar word ik wel blij mee. Ja. Maar was goed dat je dat zegt, want we hebben natuurlijk ook een Piet gehad. Je ging het echt even minder met de bezoekers. Dat was een beetje rond de coronatijd. En toen hebben we eigenlijk op een punt gestangen. We doen 3 dagen, of je wil gewoon terug naar 2, want het is te klein. En toen zei ik van ja, als we naar 2 gewoon kunnen we net zo goed kappen, want dan zit je zo lang aan het repeteren en dan is het is al kort, zeg maar. Ja. En eigenlijk omdat we juist die ouderwetse dingen zijn gaan doen, zoals je zegt, we zijn totaal niet naar entertainment gaan kijken. We vinden het schoon als het een liedje is en een dans en het een beetje rond is gemaakt, maar het gaat toch om de humor. En ik denk toch dat mensen die Bonteavonturen ook denken aan humor, die denken niet aan entertainment, tenminste. Nee, dat ben ik helemaal met je eens. Ja. En in het begin, of een hele tijd, toen hebben ze me ook teksten gevraagd. Toen heb je ook gespeeld, je hebt de Verkenscup met teksten die ik vroeger gemaakt heb. Die hebben ze toch gespeeld. En dat wordt hartstikke schoon. Ja. Zo is het precies hetzelfde. Ik ga in de oom in de Heidse bij de kwakkerte. Ja. En dan kwam altijd naar de Bonteavontuur kijken. En dat wordt altijd uitverkocht, ja. 8 voorstellingen voor die 2 wichten ben ik. Ja. En we hebben wel eens nu gedraaid. En we hadden het verkocht en ze lopen in sloopzak. Worden in de munt. Daar heb ik foto's van. Ja. En zo sloegen ze al. En we hadden het verkocht. Er worden geen kaartjes meer inderdaad. En toen wordt precies hetzelfde in de Polo in de Biegstraat. Toen ben ik begonnen. Mm-hmm. En in die munt, dat wordt iets heel aparts. Er kwam dan de oom van mij en dan zie je het zo in Heidse bij de kwakkerte. Daar hebben we over de bonte oventje ene. Ja. Ik zeg, en Wim speelt joh? Ja, zag tante Leen uit Amsterdam. Ik zeg, oh ja, wat kost die niet? Ja, en bewezen de Mesquita. Ja. En dan goed zo'n ja. En zo had je die artiesten hartstikke duur. Ja. Zie je het, kun je dat bij ons niet doen, zowat? Ik zeg, ja, dus we zien Oom Jan, voor kapper. Oom Jan, heb je een paar ojoren in het dorp? Ja, die hebben we wel. Die café binnenkomen, dat snel begint te lachen. Ja. Die hebben we wel. Heb je koer? Ja, we hebben een koer. En zo zeggen hij en Herm die kan zitten met spulen. Ja. En zo, ik zeg, driftjes bij een in de café dan. Ja. En dan kom ik te overkallen. En dat circus het voor. En ik kwam weer op de teksten van Vreugde, van in Apollo en dat. En ik loos op het vuur en die laagje en die loor. Dan ben ik gewoon regisseren. Ja. En ik zeg, kom. En dan ben ik nog een keer of 20 geweest. Zodat erin te staan, weet je hoe je hebt. Ja. En dat wordt ook direct uitverkocht en nog gelijk in de tweetjezaal. Ja. En dat heb ik 5 jaar gedaan. Ja. En ik zeg, nu moet je het zelf kennen. Juist. Want daar hebben ze ook andere regisseurs nog aangezocht, joh. Maar dat stond, dat wordt fantastisch, transpirietjes, alles. En Tante Leen hoef je niet meer te komen? Tante Leen hoef je niet meer te komen. Nee. Eigen artiesten. Ja. Er wordt geen cent betaald. Nee. En dat wordt fantastisch. Dat wordt ook. Wie we toen van de Apollo naar de stad gingen, echt de regie, dat wordt toch een hele 3 uur. Want in de Apollo, dan moet je alles zelf doen. Ja. En dat wordt wel romantisch en zo. Een soort, misschien 3-4 in de zaal, dat wordt toch wel vol. Maar die verkochten maar, hè. En dan in de midden zat ze weer een heel rij stoeltjes, klapstoeltjes. En dan deed ik aan. En dan worden de smaal, dan moet je zo door de zalen. Als het toch een keer brand wordt. Ja. De veiligheidsvuurschriften van Nodi pas je er absoluut niet. Nee, want die er ook niet. Ja, dat ook. Tegen de walm. En als je de boven komt, dat wordt zo'n walm op die bühne.
Dan kon je er een fiets tegen aanzetten. Nee. Weet je wat spreken. Ja. Maar het wordt ook fijn spuren en iedereen die mee. Ja. En dat ging. En toen eigenlijk een overgang, ik denk, wie toon ik dat? En toen komen we dus in de stad, op die bühne. Dan zo Tjeu, die ken je niet, bij het licht. En van Tiewe, die de bühne, die ken je niet allemaal goed. Ja. Hè? Dus ik reep naar boven, niet professioneel, lamp, F7, of nee. Tjeu, warm, huiskamer leeg, loos gewoon. En dan ging die licht, zocht een beetje harder, zocht een beetje van deze kant. Zo vast hoor. Nee, Klik, klik, en dan zat het vast. ja. En zo ging het ook met geluiden aan. En dat lijkt die boete goed. Een beetje de charme van de Apollo te creëren. Ja. Het ging fantastisch. Dus zolang als het heb mogen werken. En tegen de rookstikken zag ik zo. Dan komt er altijd eindig kriegszwijn naartoe geweest op ik moest letten. Ja. En ik zei, Kloester, zei en wie in de Tjeuweg, is een fantastische vent. Ja. En zei, Kloestertje, je moet me hier met rust laten. Ja, Frans, dat doe ik. Maar één ding, dan moet je actief zijn. En wat is het dan? De ijskast vol. Ja. En dan begon ik te regisseren door. Ja. En met geluid, dat liep allemaal. En de ijskast moest voorliggen. En ze deed het allemaal voor niks. En het wordt een fantastische tijd. Ja, dat geloof ik, ja. Ik vergeet hem, doe het meer. Nee. Maar ja, nog even door die bonte ogen mee. Ja, dat is ook van meer, hè. En dat is te lovend. Ja, ik vind het wel reug dat jij iets. Want je hebt natuurlijk ook een pap toen uitgeroepen wie dat de prins was. En er was wel schoen, dat stond dus in een grote goocheldoos. En er was dan een gaad in. En de vroeg dan de vorst Jan Koenen, vroeg dan van of Frenske iets over ons pap kon vertellen. Ja. En toen pakte hij zijn hand inderdaad. En toen zitten, hij is getrouwd. Oh nee, dat is een vrat. We hebben die bond over nog op videoband, hè, VHS, zeg maar. Dus dat vond ik echt wel schoon. Daarom ben ik ook extra schoon dat je hier zit. Dat is de enige prins, hoe ik 2 medailles van gekregen. Ja, dat heb je ons weer week verteld. Hang je allebei op je gebetuurtje? Ja, heb ik allebei een thuis gehad. Ja. Daar hangen er wel 3 jongen. Ja. En ook van die prinsen en van die jeugdprinsen van de Werkerscup. Ja. En van pap, op de bonte over zelf kreeg je meestal een medaille. Ja. Maar toen trof hij me ook ergens met bronchitis geloof ik of zo. Ja. Hij is in een café en worden vergeten. En ik decoreer, dat hebben we met 2. Ja, dat is uniek. Zo met van de gezet. Ja, van Tante Bet. Ja. Tante Bet. Ja, dus ik was vanmiddag inderdaad. Ik denk, oké, Frenske komt vanavond. En we proberen toch altijd een kijken van, goh, hoe gaan we het over hebben inderdaad. Maar hoe moet je het bij je over hebben of hoe moet je het niet over hebben? Wat is vlug kenmerkend dat je zegt van, nou, dat is voor mij echt de vastelovend onderdeel? Of... Dat wist ik, heb overal aan meegedaan. Ja. Dus je kunt niet opnemen waard, want dat heb ik gedaan met de vastelovend. Dus het is met jury's in, met de Knolenprijs, wie dat kwam. Dus opgericht, heb ik 11 jaar gejureerd. Maar ik heb ook met de Kuiters van vroeger heb ik opgericht. Was het met de brandweerwagen ook? Ook met de brandweerwagen. Ja, speelde 11. Ja. En heb ik een jaar of 11 meegedaan met de optocht, ook met de brandweerwagen. Ja. En zo trokken we ook in Bezeek en we in Angerplaatsen. En dan moet ik zeggen, we hebben 13 keer in Frankrijk getrokken. Echt hoor? Ja. Ja. Maar die hebben een andere vastelovend door het jaar. Dus die hoor je niet met Porsche en door zoveel dagen en vast. En dat. Nee, carnaval d'été, carnaval de printemps, de carnaval, voorjaarscarnaval, zomercarnaval. Ik zal het niet in de dingen zeggen, want hij toch met 6. Ja, goeiers vastelovend zeggen maar. Ja, nee, hij toch met 6 van Frans. Dus die hij dat. En wat die is het dan? In een dorp, dus wie Denain en Suclin en Amiens, een heel grote plaats, Noord-Frankrijk, daar hebben we overal getrokken. Dan komen ze uit die dorp kijken en die zeggen, oh, die hebben een groep uit Nederland, uit Limburg.
En dan kwam die er nou, en dan zag ze zo van, kun je dat ook bij Jos? Ja. Doe je dat? Ik zei, oui. Mille Flora. En dan vroeg ik, doe je een Gulliver? Oké. Want wie we in Bezeik trokken, toen hoorde ik een caféke en altijd door Joren en dan de groep van de Kuiters, die gingen dan naar het volgende caféke. En ik hoor altijd lesten. Of, hoe hoor je hier? Ja, je schuint tegenover, die auto. Want ik ben nog meteen aan het kallen. Ja. Met de bels. En die moet je alles zo, het duurt toch langer, hè? Ja. Dat trek ik uit. Zodat te snappen, ja. En dan, nee, het zijn fijne mensen. Zo Ja, zeker. Ja. Toen is Suus nog naar de tandarts geweest in Bels. Ja? Een hele goeie. Trok ook met z'n bij. Ja, dat brengt ze in één keer been. Ja. In de café, toen komt je een modekoning en dat was een zekere meneer Philips. En die had je zo. En dat was ook geleden ook. Maar die had je zo, en die ziet zo heel chic, hè, en dat roept naar de parfum. En ziet, meneer, wie is van u? Wie is er van u, van de opgetocht? Van de, c'est moi, hè, ben ik. Ja. En dat doe je helemaal niet voor. Ik heb een bed opgericht, maar de rest niks. Ze wonen allemaal één. Maar heb je zin om een optocht in Noord-Frankrijk? Nee, eerst zag ik in Frankrijk. Ik zeg, dat is wiet fietsen. Wat wiet fietsen? Ik zeg, in Nice, want daar heb ik een gehuurd. Ja. Nice. Nee. Ik zeg, Noord-Frankrijk. Ik zeg, ja. Wat vraag u voor de... Het viel me in, ik zeg, 1000 gulden. Voor toen nog guldjes. Ja. 1000 guldjes, want we moeten de bus betalen van Kupers. De keer, de hele pongel mee. En dan moeten we eten. Door met de vrouw erbij, 24 man, 30 man. Ik zeg, en... ja, zo ging dat. Ja. En toen zei c'est bon, zo. Oh ja, c'est bon. En daar had je een heel grote moederzaak in de Worstraat. Okay. En mensen is ook al door de germ. Maar dus wij gingen met de brandweerwagen, zal ik zeggen, naar Den Haag, zal maar een plaats nemen. En daar heb ik getrokken. En toen komen die weer bij ons van die dorpen, wat ik straks moet je vertellen. Kom je ook Jos, dus in het Frans. En ja, toen komen er nog meer. Ik zeg, ja, maar we kunnen niet eerlijk met de brandweerwagen om neerjoekelen. Nee. Toen komen er uit Zuid-Bels, die troffen de even ook getrokken, uit Zuid-Bels, brandweerman. En die zagde, je kun je bij Jos in de loods zetten, in de brandweerloods. Want er wordt een heel oude brandweerwagen, antiek hè. Ja. En die hij op een moord gestangen. En wie dat tussen die ambtenaren heet, dat kreeg ik zijn buurt, maar dat leeft niks. Eerker, de olie eruit, nou erin, want dat moest nog joh. Ja. Stok in het buksje. Ja. En die kochten weer, die worden weer nou, maar die worden, misschien begin jaren 30. Ja. Dat die worden. En dat deed het nog. En fantastische, heel zwaar pompen stonden erop. Want we hebben met een hele druge zomer nog de Wilhelminaveldje hebben door gespoeld uit de Pollermanse koel. En daar hebben we wat met gehad. Want we joegen met het water, we stonden tot de spuiten. En van de Pollermanse koel, die slangen helemaal, en hij nog enorm kracht tot aan hoe die school zit. Dat spoelt er nog even uit. Maar allemaal uit die Pollermanse koel. En daar is zo'n toren. En die spoelden we met. En dat heel graas, het liet los. Die vroeten, het ging in het graas. Ja. En die kropen de onger en die vroeten de wortels op. Als ze een sliding maaien, dan had je zeker 10 kilo graas in de voetbalbox zitten. Met dat even terzijde. Ja. Maar dat wordt een brandweerwagen. En dat is nu aan een museum gegeven of verkocht. Dus Bert heeft dat gedaan. Ja. En met de brandweerwagen die we dan door in die brandweerkazerne, reden we 's morgens weg. En dan een van de oosten zaten we door af van een reden Frankrijk in. Daar worden we dan ontvangen. Dat weet ik nog goed. En met alle elegance, hoe die dan ontvangen.
er is één keer geweest, toen regende het en het stormde. Ik denk, daar bleef ik niet doorlopen. Nee. Die oude wat fanatieker als ik. Ja. En ik wil niet zeggen dat ik slim word, maar in ieder geval, ik ging tegen zo'n deur staan, met zo'n dingen, en ze trokken wat witter. Toen bleef ze stilstaan. Te veel, ik naar binnen neer. Die Fransen zaten al lang toch, ze allemaal te eten. Hè. En hola, hoe is het Hollandais? En die goven me een trekkende borrel. Die heeft veel bekend, duurt het in de box. Zo'n beurtje daar. Ja. En dat wordt heel heet, hè. En ja, ik ga een beetje op school uit wat Frans geleerd. C'est très chaud à l'estomac. Dat is goed heet in de maag. C'est très chaud. Oh, il parle français. En dan begon ze, Niet te verstaan. Maar daar hebben we plezier gehad in Frankrijk. Maar ze trokken we ook met de kersenbloesem. Vuur Helmintje en Mierlo. Oh, oké. En we hebben één keer, die is bij de lijn, voor 75 gulden voor dat, voor de kaas. Op Vasteloonmondje met de oorprinsen van een muntje. Hij heeft allemaal achter op zijn sliert. Hij wat gedronken, pak je niet de raadtax met de kuitax. En dan zat hij allemaal achterop. En die dronken echt borrels en zo. Ja. En die worden op een gegeven moment allemaal hartstikke zaad. Ja. Eerst kan maar zo stoppen dat er van willen. Ja. En die zag iets bij als je tegen de liggen. Eén meer of minder. Maar Dat is toch een muntje. En die worden zo zaad, kost het toch niet betellen. Nee. Met 11. Nee, juist. Maar zo hebben we overal getrokken, dat wordt de optocht. En dan had je Vasteloonliedjes. Vroeger, of dat ik jurygezind heb ik gedaan. Want ik heb het 15 jaar gedaan in Limburg. Dan zo je in een café en ik hoor je die punten. Hè. Ja. En die voetelen je allemaal weer. Want ze zeggen nog wat van het Eurovisie Songfestival. Hè. Ja. Maar dat door met Vasteloon is ook wel hier. Ja, overal hoe te winnen werd je gebeurd van alles, hè? Ja, dat wordt. En toen zag ik ook van, bijvoorbeeld Kerkrade hoeveel, meer, dan zag ik zo gestreekt, Noord-Limburg, Hongarijn. En Wiert wordt heel braaf. Ja. Want dat is geweest bij de trompet van Frans van Brussel. En dat kwam niet mis. En veel zo te door, ik geld op voor een paar jury. En dan ging dat naar Maastricht. Later in Lin, overal heb ik gezeten, door Limburg heen. En toen merkte ik dat die in de buurt ook zo'n punten bijgoegen. Zullen ze nu niet meer doen. Dan is het strenger. Gegarandeerd. Maar toen zag ik ook, veel moeten te zorgen in Lin. Ja, in Lin. Een soort van rijbee, Utrecht. Een paar kamerleden had je gewoon, dus ook thuis. En veel moeten punten uit Midden-Limburg, moeten we een punt meer geven. Ja, juist. Allemaal. Toen zie je ook, nee, zegt mevrouw ook, nee, zegt, dat is voetelen. Zeg, nee, dat heet niet voetelen. Dat heet je een beetje helpen. Gunnen. Zo. En maar toen gingen we dat meer doen. En toen kwam ook, de prijzen kwamen meer tegen. En het wordt ook wat spannender. Ja, juist. Ja. En toen vroegen ze weer, kun je dat bij jou zo doen? Toen heb ik dat ook een deel jaren gedaan. Voor liedjes. En toen zag Jan Koen tegen mij, ik heb een beetje veel van de muziek en zo. Maak zelf eens een. Ja. Ik zei, ik zal die een maken. Ik zei, maar dan kon ik niet in de jury zitten. Nee. En toen, ik kwam dus van Huisseven. En als ik in de stad een harmonie huurde, dan wou ik niet met de hooien. Ja. Dan moesten ze me echt aanlienen. Dan teerde je niet die stadsbrug over. Ja. En dan ren je achter de harmonie aan. En dan hoor ik zo'n manneke. En dan liep ik achter die harmonie aan. En wat is achterin? Een dikke toet. De dikke toet, ja. Dus ik keek zo tegen die kroon aan.
En en ik denk dan maar een liedje, want ze hebben het altijd over trompetten, hè? Ja. Dat heet een melodie. Of een klarinet, maar meestal trompetten. Ja. En die droegen dat. En die dikke toet, die kreeg niks. Nee. En daar kreeg ik wat comparsje mee. En toen heb ik een liedje gemaakt, de dikke toet. En ik denk, en die gaat nu vuur oplopen. En ik leer de inleiding, die moest ook beginnen met pom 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 po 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 po. En dan de hele meute. Ja. Zo, ja, dat was gewoon. En dan moet je de lollige tekst bij maken. Ja. Dat ene, zo'n brave hoesvader. Dat moet je er dan bij halen, want dan wordt die tekst van de Bondhoven. Die moet je erbij halen. En die vrouw was zo content, want hij zoekt hier in zijn toevenkoei. Maar als je gewoon kijken, dan is toch een bekje beren. Ja. En dat liedje. Ja. Was ik Dat is gewoon compleet dan. Dan is toch een bekje beren en dan wordt hij goed zaad. En dan zong hij tegen de doeven, de dikke toet, die maakt je zwaar. Ja. En dat won ook nog. Ja. En ik lag dus in bed. Toen ging de telefoon. En met Jan Koenen, met de vorst. Ik zeg, ja, we zitten hier bij Berkenbos. En we hebben de Vastelovenliedjes geserveerd en bekeken. En jij hebt gewonnen. Ik zeg, oh, dat is fijn, zeg ik. Maar amuseer je dan? Nee, je moet komen. Ja, maar ik moet mij hem 6 uur eruit. Want ik moet naar mijn werk hier. Ja. En nee, je moet komen. Jij hebt gewonnen. Nee, ja. Lok weer. Ja, toen er toch mee her. Ja. En toen Driek van den Broek, zo'n heel jury. En toen heb ik gewonnen. En dat is altijd schoon, dat ze zingen. En ik huur het nog wel eens met de Wasselonie naar hem niet spuren. Ja. Dat is een heel leuke melodie. Dan kun je dat passeren. Nou, dat is, en ja, dat wordt echt leuk. Dat waren die liedjes. En toen daarna heb ik misschien nog 1 of 2 keer gejureerd. Toen heb ik nog een gemaakt. Daarna. En dat haalde het niet. Dat zegt Driek van den Broek, dat is een zoepliedje. Welk was dat? Dat is nooit uitgebracht, want dat heb ik juist ook liggen met de dingen. Dat is een lollig liedje. Ja. Dat is van ene, die won een reis naar Hawaii. Ja. En dat viel juist met de Barcelona's. En dan moet je niet de weg. Ja, de prijs gewonnen. En hij moest gewoon. En hij mocht alleen gewoon, niet met de vrouw. Okay. En je gaat, zegt die vrouw, dan ga je prijs gewoon, dat kost zoveel. En dat gooi je met van Hawaii hier. Een week. Ja, dat is goed. En die ging Friedes of Soorters ging dit naar Hawaii, zo heb je het geschreven. En 's morgens worden we terug. 's morgens worden we terug. En hij zich gekleed, hij van alles reed en hij in de beerboek. Ja. En zo ging dat liedje ook van Oes beer is weer terug uit Hawaii. En dan moest ze met trompet doen, met zo'n demper. Ja. Oes beer is weer terug uit Hawaii. Ik kijk van love en bye bye. En dan giet het hier, draait met de huberbendier. En zo ging dat liedje. Ik zou hem toch eens uitbrengen. Ja. Dus als je me vertellen zit, je staat toch de geit. Ik zou hem eens online zetten. Ik vind het een leuk nummer. Ja, dat is een heerlijk... En ik weet zeker dat ik een feest en dat ze met gingen daar. Ja. Maar ik kreeg 9 nog punten. En toen ging je Harry van de Broek ook zalige de bakker. Ik zeg, Harry Kois. Daar was het opgevallen. Toen zit er zo die dikke toet van vorig jaar. Dat was hartstikke goed. Met dit, ik heb jou niet veel punten gegeven. Ik zeg, waarom niet? Een zoepletje. Een zoepletje zag ik. En dan bestelde ze zich dan eten. Dus als hij iets vast geloof ik niet door is natuurlijk een pilsje drinken. Nee. Dus dan mogen er geen liedjes over gaan tegenwoordig. Tegenwoordig ook niet trouwens. Hè. Ja, maar toen mocht dat. Maar dat vond ik niks. Nee.
En ik weet zeker, als dit, ik heb het nog op de goed staan. En daar ben ik met naar Friet gegaan, Friet Friet Doeren, ja. En die heet orde, zo, de meiden zo, En ja, dat was een leuk ding. Oh ja, toen heb ik het nog ingeschreven en dat heb ik niet ingestuurd. En ik huurde in Maastricht een vasteloonliedje, dat is ook misschien 40 jaar geleden. En in Maastricht, dat trekken ze dat allemaal lang. Ja, lang maar breed. Lang en breed. Trouwens, ik heb een moeder uit Maastricht. Dat weet niet. Oh. Maar dat is... Hij altijd verborgen geworden. Niet te veel vertellen. Nee. Spap is een echte weerter. Ja. Maar ik denk, maar dat kan ook in Weert. Wat deed ik toen? Toen maakte ik het liedje en ik heb het toch niet ingestuurd. Maar over de stedelijke harmonie, die repeteerde je bij de maan aan de Besseng. De luchtpost, heet je dat toen. En ik denk, dat moet ik hebben, daar moet ik wat maken, want dat kun je lang trekken. En toen maakte ik van, de harmonie, die heet de repetitie. Iedereen, die is content. En we gingen het, dus repetitie, iedereen is content. Oh ja, en dan word ik, daarna dronken ze erin, hè. Ja. We hebben 12 uur sluitingstijd, maar door niet. Nee, juist. En wij worden de commissaris is de dirigent. Dus de commissaris van de politie. Ja, juist. Ja. Die wordt ook toevallig dirigent. Ja. Hij is daar binnen gegaan. Ja. Geen vispulen wil. Ja, juist. Met ook gewoon voor het sluitingstijd. Ja. Zo, maar ik toch. Je hebt weer repetitie. Ja. Iedereen dacht content. Je hebt een goede conditie. En zo. Als zij dat in de zaal zingt, of in een café, dat brult je iedereen. Hè? Ja. En vooral dat lang trekken. Ja, hè. juist. Ja. Dat wordt wat de liedjes betreft. Maar had je ook veel gezongen? Ik heb ook 15, 16, 17. En dat ging zo, hè. Dat... dan word ik, die mannen op de Graafschap-Polderlaan, word ik die aan het regisseren in Loods van Bertus of Kantoor van Bertus. En word ik die aan het regisseren voordat we de zaal in gingen. En dan zag ze, je moet nog een vastloonliedje zingen bij Telstar. Ik zeg, ja, dan moet je me bellen als die boeren gespeeld hebben. Ja. En wie giet dat liedje? Dat zie je daar wel. Ja, zo ging dat. Heb ik nooit het liedje gezien. Nee. En dat zie je door. Oh ja. Dus dan stond die boerenharmonie stond erop, geen telefoon. Je moet het liedje komen zingen, de boeren stond erop. Ja, alle dingen, ja. Dus de baas stelde, alles zit erop, ja. Riezen me met de wagen van de Rockzakers naar Telstar. Dan kom je naar binnen en dan de technicus, ook de koptelefoon op. Ik zeg, joh, maar ik heb het liedje nog nooit gezien, hè. Laat me die boren eens huren. Hij nee, papier. Ja, dat is het papier. Pijnlijke potliedje. Toen was ik een boer. Toen was ik een boer. Toen was ik een boer. Toen was ik wachten. Dat. Dus ik luister gewoon. En dan die boeren spelen dan. Ja, laat nog eens gewoon. Ik denk dat ik het weet. Ja. En dan zat ze het aan. En dan zag ik... Zie je overspannen, zie je van de... En dan zong ik het. Ja. En daar zongen we noten op. En ik kost, door het mannenkoor, kost ik wel wat noten lezen. Ja. Maar dan kun je het niet. Want als je een open noot dat je moet echt... of een korte noot. Dat wist ik toch wel. Ja. Tussen. En dan stond dat erin. Binnen een kwartier stond dat erop. 10 minuten een kwartier. Ja. En dan, de wagen stond te wachten. En dan ging regisseren. En dan zat ze zo wat echo bij. Altijd goed, zegt hij technicus. Altijd goed. Hoef je dat nou altijd goed? Altijd goed. En toen met die dikke toet, dan kwam dat van Hoes. Jij Franske? Ja.
wil je hier even tekenen? Ja, waarom moet ik dat tekenen? Dan krijg je een dubbeltje per plaat. Zeg, hoe is dat liedje dan van? Ja, dat is dan van ons. Ja. Zeg, nee, dat doe ik niet. Ook niet voor het dubbeltje. En ook niet voor het kwartje. Nee. Dan is het de eerste keer dat Wiert geen vasteloosheidje heeft op een plaat. Ik zeg, tjie toch. En ik ging. Netjes een plaat en zo, maar het bleef toch mijn eigen liedje. Ja, juist. Ja. En zo ging dat. Ja, En ja. later wordt de Dent, die wordt dus Ooyer, dan maak je prachtige liedjes. Die heel wat volk aansprook, Ja. et cetera. En de Dent, zijn stem, die wordt minder. Toen komen die rockzekkers naar me toe. Dus ik zo, wil je die liedjes van de Dent niet zingen? Ik zeg, ja, dat kan ik niet maken. Dat kan ik niet maken met de mensen. We kunnen de dag gehoord. Is wie de vader van me. Ja, ja. En dat kan ik niet maken. En dan als we het een brood vuur stellen. Zeg, ja, dan moet hij het me vragen. Ja, juist. En toen gingen ze, en toen kwam de Dent naar me toe, weet ik goed, een hele leven mens. En buigt ze op elkaar mij. Toen zie je zo van, geen kind meer liedjes zingen, zeg je. Want je zingt het acterend, zing je dat. Ja. En als zij moet zingen dat je het over lachen, ja, dan gooi je dat zo zingen. En je doet het, dat kun je open. Je moet het voor mij zingen. Ja. En ik zeg, ja, Loesersham. En toen kwam dat ook van, zat ze er op een plaat, ze noemen het op. Ze draaiden het af en dan kwam de Dent. en zo ging dat. Ja, dat is goed. En daarvoor, persoonlijk vond ik het heel lollig als zij met de Vasteloon door de stad bleef. En overal uit cafés word je aan het zingen. Ja. Dat is heel fijn om dat te huren. Dat is ook, ja. En dat was wat die liedjes betrof. Ja. Ja. En met die bonte oven, ja, en in die jaren dat je dat deed. Ja. Hoe was het toen om er te komen in die groep, zeg maar? Want tegenwoordig, met alle respect, zijn ze eigenlijk blij dat er mensen zich aanmelden. Hè? Er is goed gesprek en artiesten. Toen leefde je dat meer. Hoe kwam je bij de bonte oven? Bij die bonte oven, dat was zo. Je kost ergens om mijn broer zien dat er een wat die, bij dit van de familie. Ja. En zo heb ik een paar uitgehaald. En die kun je dat op Jos ook doen. En we spelen altijd op de 11 en de 11. En dan, die ik ook altijd. Op de 11 en de 11 bracht je er tekst, bijvoorbeeld van die zusters Kervel, die je er teksten met wel van geld op. Als ze niet ziet. En dan, als ze niet... En Annie, daar heb ik een contract mee, hè. Dat stond dan met zo'n opnameapparaatje, met die bandjes, in de coulissen. Bijvoorbeeld bij de poort, of bij de polo. En tussen de coulissen. En dan de volgende dag draaide ik het af. En daar hebben ze zich gelachen. Getruid. En dan kreeg je een heel sterk stuk. Ja. Er wordt er ook bij die zagen, binnen het hoognemen, dat is voor de bonte oven. Op de bonte oven komen 4.500 mensen. En bij de poort, als er 400 in zitten, is het vol. 200. Ja. Misschien wat een verschil. En je brengt je wel kwaliteit. Ja. Hartstikke sterk, gooi je ermee. En zo werk je dat. Ja. En toen jullie over zijn gegaan, is het... Ik heb dan een keer een discussie, wil ik wat veel gezegd, maar ik heb een keer met Ed Stroeken lang over gehad en zei, als hij in een stuk kijkt en je doet het op een theater, is het moeilijker. En ik zei, hoezo is dat moeilijker? Een leuk stuk kijkt, is het een leuk stuk? Of dat je een theater doet je van een zaaltje. Maar merk je het kwaliteitsverschil? Of toch de sfeer dat het anders weertje? Of dat het te professioneel weertje? Dat kan ook. En wie bedoel je dat? Toen je naar de munt ging. Nee, het precies hetzelfde. Ik ga de moeilijkheid
voor het geluid en het licht en dergelijke. En de rest, wie oefen je, zal ik zeggen, op een kantoor van Mertens. Dus stuur aan de kant. En spul is op de bühne meer plaats. Ja. En je moet zo regisseren dat, ik zie een dus ook op die dingen. Dat zeg ik altijd, dat is heel belangrijk. Als je tegen hem wat lollig zegt, en door zit er een door. En wat lollig, dan moet hij, de ene draait zich zo, dan heb je veel meer succes. En dan kun je het veel beter over. Die moeten met reageren. Ja. Als je wat zegt, wat zeg je me nou? Hup, hij moet schrikken, eerder op zijn manier. Ja. En als je dat nu in de polo doet, of je doet het bij de Verkensclub, of je doet het in de munt, dat is precies hetzelfde. Ja. Dat kun je over op een zaal. En ik heb er allemaal aangeleerd. En Frans en Ed, die heb ik in de Wichterbond middag gehad, die heb ik opgeleid voor de grote. Die stroom je dan door, hè. Ja. Want de Wichter, ik heb 15 jaar gedaan, die opleiding. En die stroom je dan door naar het grote en naar de eerste zaal. Ja. En die hebben nu dat ding op haar wang. En let maar eens op, die kallen nog naar vuren. Dat heb ik er zo ingestaan bij die man. Ja. Want vroeger had je die microfoons, dan moest je nog kallen. Ja. En niet met een ruk naar de zaal. Ja, juist. Ik zet er door een zit en ik stond zo. En hij ziet van, hij ziet wat. En ik zeg tegen jongen, wat zei je me nou? En daar zit de zaal, dat verstaan ze niet. Nee, daar zit de microfoon. Ja. Dan zeggen ze, ja, maar wat zeg je me nou? Ja. En ik kijk gelijk weer. Ja. Dat is dan neemt je microfoon dat mee. Ja, en je verleest ook mimiek, hè. Dus als je gewoon mimiek hebt en je kijkt gewoon constant de zaal in, mensen snappen wel dat je tegen die mensen aan het kallen zit, maar hun moeten het huren. Precies. Ja. Dat is zo belangrijk naar de zaal. En als je dat zo van kleins af aan, want en die... Ja, dat is nooit goed geworden eigenlijk, hè. Nee. Maar dat zie je nog aan uur. Dat ze een kop met draaien door het publiek. Wat ik heel sterk aan Anne Frans vind, want ik heb die dekker gezien. Hun zin er heel geïmproviseerd uit, maar die zitten er tot in een treuren te oefenen, zeg maar. Dus ik dacht al, die zitten er een beetje zo uit de arm te mouwen, maar dat zit heel veel oefening in bij hun. Ja. Dat kun je er zo in stampen. Ja. En dat is gewoon hartstikke fijn om dat te doen. En hoe het nu hergeet, dat weet ik ook niet. En toen, ik zeg in Venlo, zocht het Zuid-Amerika. Dit afgelopen jaar bestond we 50 jaar. Er zijn er nog een stuk of 4 van over, 6. Een jaarvergadering ieder jaar? Of? Ja, de zaterdag voor de vaste loon, altijd. Ja. Bijeenkomen bij de tram. En vroeger worden er 2 uur, maar ze weer ooier. Ja. En die gaan dan te gaan naar de Spa-Vla. Ja, juist. Ja. En dan, toen maak ik er 3 uur van, en nu is het al 4 uur. Oké. En dan een uur of 9:30, dan... is klaar. Dan draaien ze af, dat is normaal meer. Ja, juist. En dan komen we er altijd, en ik zag ook, je moet chic zijn, een chique, deftige boer, die zich niet weet je kleien. Dus in een jacket, met een strikje en een boerenklak op. Dat zag ik toen. En bruin schoondonger, en dat is nu al een paar jaar modern. Nu zijn gimkjes, maar eerder worden bruin schoondonger, dat heb ik nu nog. Maar dat is modern. Ja. Maar vroeger wordt dat vloog, zag je zo. Ook zei groen met blauw aan die. Ja, verschrikkelijk. Dat vloog. Ben je dat durft? Ja. Maar toen, zo moeten we dat doen. Zo moeten we aanzien. En niet het ene dat een roei zak, nee. Zak, chic zijn. Ja. En eigenlijk een klophout, zal ik zeggen, dat is niet wat je gedragen. Dat is chic hoe je dat is dan die... en met het hermedieken, dat is precies hetzelfde gegaan. Vroeger geven we op stap. Annie gaat nooit bij. Dat geeft niks met de wasloon. En niks. En die hele familie deed. Die ging ik op maandag winkelen in Eindhoven, in Amsterdam. Zo, hè. En dan, god, dan moest ik er weer alleen.
Maar, Vervelend, ja. Die toch? Leidersweg, hè? maar dan ging je om 10:30 word je dan al bij de Beatrix, of de Neven, bij de Anker. Ja. 10:30. En dan word je veel jonger. Dan word je 20, in de 20er. En dat kon je hebben de hele dag dat lopen. Toen zit je ook met deftige mensen neven mij. En dan zie je, ik kom uit ik kom uit Antwerpen. Ik zei, ja, ik hou me tegen dat mogen. Ja. En er zitten zo, er is hier de carnaval. Ik zeg, ja. En ik zoek een fanfare of een harmonie. En ik ben hier niet bekend. Ik zeg, dan bent u, ja, dan heeft u echt geluk. Oh ja, zeg je. Ik zeg, u zit de voorzitter van een fanfare. Iets, ja, we kennen er geen ballen van. En ja, dat was dus gewoon op een straat. Die mensen, dat was dus een quizzen. Ze moesten gokken waar je speelde. En dan wordt het zo schoon dat als ze een beetje zaad worden, die van Borgitia, eerst liepen ze neer, gingen ze allemaal achterin lopen. Gek wordt dat. En nee, we hoefden het zijn, maar gingen ze achterin lopen. En ik als leste met die toet, en dan vuur zat erin in. En er stonden mensen op een stoep, en dan begon die toet, maar ik kon het niet huren. Dan zag ik op een stoep zo, meneer, wat spuren ze vuur? Maar de mensen wisten ook niet. Zo ging dat. Ja. Met, om op dat verhaal teruggekomen, de mensen hadden in contact met ze thuis. En die zag, en wat kost dat? En toen zag ik, ja, het woord ook erbij, 400 gulden. 400, en dat hoort u wel. Ja. En toen, dat is goed, zeg. Dat is goed. Die datum, ik teken je. En ja, goed. Toen ging naar het anker her. En toen druppelde die mannen naar binnen her. Je mag het nog eens gaan vertellen. Ik zeg, jongens, we moeten half vast naar Antwerpen. Ik geloof dat jij gek zit. Nee, ik heb getekend. En we kregen 400 gulden. Oh, dat is voor dat. En toen, ja, het woord zoiets, allemaal netjes aan. Allemaal we boven met een maand of 8 uur, en er staat misschien 10. En we reden naar Antwerpen. Ik had een brief gekregen voor die straat kun je de bus parkeren. Waar is een busje van Ratax? Ja. Kosten we gewoon met instrument. En we reden naar Antwerpen en er stond een politiewagen op ons te wachten. Die dacht, dat is een fanfare van 30 man. Ja. 30, 40 man. Nee, ongeveer. Ik zeg, jeetje, wat gedaan. De schang van de dingen. Ik zeg, nee. Ja, wat moeten we dan doen? Ik zeg, ik moet maar heel breed lopen. Heel breed. Dus dingen. En Louis ging met de vaan, met een meter of 3 uur op. Dan hebben we gewoon een meter. En de politiewagen, vuurs met het leger. En ik zeg, kom maar, we spuren wat. Ja, wat spuren? Ik zeg, we kennen toch het Menke. Het Menke was van het westen. Oké. En wat nog meer? Ik zeg, hier die het Menke. Ik kom er toch eerst keer vervolgens, wat nou is. Ja. En dit Menke. En ik liep daar achter met die toet. Dat zag de mensen in het café ook. En u speelt, zeg, basstuba. Bas, denk ik. Ja. Oh, wat mooi. En welke liederen speelt u zoal? Ik zeg, allemaal. En toen zag ik zo, allemaal? Ik zeg, ja, ik hoef alleen maar Maar en toen gingen we dus Antwerpen in. Dat was een week van Antwerpen. En een heel grote week. En dan gingen we dus stel je weer eens op. Dat moet ik zeggen, onderwegens, dat we nog in één lopen. Hè. En toen zag ik zo, we zullen die plezies kloten. Ik heb dat altijd in mijn gatje voor de kloten, de beer te rijden. En
Ik zeg, de eerste beste stroot moet je rechtsavond rijden. Dus kijk wat ze doen met dat weekendspeciewagentje. Dus wie met de vaan, ja, maar doe eerste stroot rijden. En weer, de politie ook dat, weer vuren ze. Weer terug. Maar goed, dat was even tussendoor. Toen gingen we Antwerpen in en dan had je succes. Een succes. Iedereen wordt aan het juichen aan de kant en iedereen wordt aan het klappen. En met zo'n boeren met die klakken op en die spuurde dan de stomme muziek. En ja, dus wilt u volgend jaar terugkomen? Nou, zeker. 500 gulden. Hoppatee. Huppa. Ja, Ik teken die week. Zeg, wil je dat, man? Jo, we hebben ook verloren gehad, ja. Jo. Toen moesten we in een sporthal. Die wordt heel groot. En daar is een tribune gebouwd. Ik weet niet wie breed. En hij is in de midden gedaan, met een schot. En dat wordt heel hoog. Ja, er komen zeker 400, 500 mensen hier. Oké. Ik zeg, Mim, kunt je chique harmonie uit Aken. Met prachtige hoedjes op, met vlechten in het wit. En met dansmerietjes erbij. En ping, ping, ping. En dat is heel deftig. Oh, weet je hoeveel zijn die? Ik dacht 120. En wij zitten daarnaast. Wie zit daarnaast? Oh. Met 8 man. Ja, met 8 man. Ja. Ja, ik zal ik zeggen, die Duitsers, heel vormelijk. En de dirigenten en we zaten er zo te kijken. En ja, wat speel je? Ja, Klanke. Ja. Dus wij speelden weer het Menke. En die Belgen, die weer, wie vond het? Allemaal achterin. Allemaal achterin. En nog een keer het Menke. Nog een keer. Alle. En die Pruisen kieken. Die had je zo prachtig gespeeld. Geen sfeer. Ja, ik zeg, weet je wat? Van die bühne af, we lopen vurig. En we liepen vurig. De hele zaal achter ons aan, zo gesweerd, hè. En hield dit man. En toen kwam er een kastelein. U bent de leider van de groep. Ik zeg, ja, kom bij mij in het café. Ik zeg, ja, 75 gulden, zag ik zo vlot er tussen toe, met mijn toet, Ik zeg, 75 gulden en allemaal een pint. Dus goed, zag ik. Vertrokken die sporthal leeg. Over de straat, naar het café. En we worden in die café al op stelte, op het hoofd. Dat ging tot de kieren, te kumpje in die café, in de kastelein. Ik zei, wilt je dat bij mij ook in het café doen? Ja, 75 en allemaal aan de pint. Ja, toen kwam hij van die sporthal. Daar hebben we een stuk of 3 cafés gehad, zeker. Of 4. Toen kwam hij van die sporthal. Komt je nog terug? Ik heb geen omzet meer. Ja, we komen. Dat doen we voor niks. Ja. En toen weer terug door die hallen. Daar hebben we een spuurtje Pruisje daar ingepakt. Die zooi niet meer. En toen we dat afgelopen, weer naar Boeteer. En toen liepen we op een ring. Op een ring van Brussel. Daar stond een politiewagen. Zo'n bus, grote bus. Met allemaal apparatuur. Die gewoon snelheid op het nemen. En die had je aan deze kant, zo breed wie de tafel. En aan deze kant van die bus had je die schuifdeuren openstaan. Aan 2 kanten schuifdeuren. En die stond helemaal op de stoep. En wie boeren met die vaan, die kwam altijd mij vragen aan nou. En nou, zag ik, doorheen de auto's. En die bus toonde. Ik zeg, door de bus heen. Doorheen. Wat er doorheen? Doorheen gewoon. Hier zit die deur te open en denk ik ook, door die door de politiebus heen. Jongen, dat is politie, dat kun je niet maken. Moet je eens kijken wat verder kunnen maken.
En dan stap je dat zo'n huis zag zeggen, toetend. En dan hoorde je van het bureau zo, allee, wat is er gaande? Hallo, wagen 7 en 8, wat is er gaande? Marcier, ze doen de bus heer. Ja, mensen hebben ontzettend veel lol gehad met die in Remuntje is een postharmonie. En de Beer Brandjes wordt er de directeur van en daar wordt chef bestelling. En die komen naar mij toe ook kallen van, je zit president van die harmonie, joh, zo aan de postharmonie. En de postharmonie van Nederland, altijd kampioen, altijd. En Den Haag, Groningen, Leeuwarden, Middelburg, ja, je allemaal harmonie, eigen harmonie, die post. En ik zeg, ja, er is wat met mijn toet, zeg hij niet dat zo lang een toet. Wat moet ze dan hebben? Ik heb alleen een tuba, zag je, ongeveer zo groot. Ja. Met die schans nu, zeg je. Die schans nu. Moet ze voorzichtig met zijn en niet tegen die van de harmonie zeggen. Nee. En de kuffer kijken en een jongen roerd bekleed van binnen. En die kreeg ik mee. Met best voorzichtig met dat, joh. Ja, nou. Geen kapot. Wij gingen op stap. Toen moesten we in Bree spelen. In Bree. En ook half vasten. En toen bleef ik, wie we terugkomen bij het café, bij het anker, ja, bleef ik achter de richel van dat busje. Met uitstappen. Hangen. Toch al met de hoop alken op en zo. Ja. En ik viel, en ik geloof, ik doe het op mijn gezicht vallen, dus wat moet je, ga je die toet. En ik blutje op die toet. En toen die zoekt eruit. Ik kom 's morgens, kom ik toch een muntje op dat postkantoor. En we zitten in de kelder, ik zat bij de organisatie, die liggen door het kantoor door. En toen kwam de BR-breintje, kwam de ongeveer. En? Plezier gehad? Ja, nou. En die heeft de toet uit groot gedaan. Dus ik zo iets het nog niet. En hij zit, hoe is ze? Ik zeg, bij Jos. Wat, zeg, bij je? Je zult je toch metnemen? Ja. Er is toch niets aan de toet? Nee. Ja, een beetje. Ja, maar zeg, daar had je toch een kuffertje en dan de knip erop. En hij heeft die het weer teruggezet. Zeg, een kuffertje. Ja, zeg, zit ik iets niet meer in. Zo verwrongen. En zo maak je van alles mee. Dat is wat Monique ongeveer betreft. Ja. Dat is wat muziek betreft. Maar altijd ontzettend veel lol had je overal gespeeld. En overal hoe je ze dus hebben. In de poort. In de poort gingen we naar binnen hier. Blozen alles op stelte. Ja. En dan komen ze Fredke, ja, dan kunnen we ook verzoeknummers aanvragen. Jazeker. En wij achter op een beerkaartje schrijven. Achter op een beerkaartje. Dan kun je nummer aanvragen en meegeven. Ja, is goed. Dan hebben we een hoop de boel op stelte gezet. En dan 3 keer een oor, dan moeten we weer gaan. En dan gaan we. En dan komen die allemaal. Hé, Geertje, je is nummer niet gespeeld. Heb ik ook niet gezegd. Je zegt zo, mogen we nummer aanvragen? Ja. En hij heeft een paar kaartjes in mijn bed. Ja. Maar zo kun je super anekdotes vertellen. Ja. Dat heb je allemaal metgemaakt. Ja. Dat is, en dat nemen ze ook nooit meer aan. Nee. En hoe was het eigenlijk om teksten te schrijven? Want tegenwoordig, alles staat online en je zit gewoon heel erg geneigd om stukken over vanaf te halen. Maar vroeger moet je het zelf verzinnen. Of er een voorstelling betalen en lops kunt schrijven. Dat weet ik dat er ook was gebeurd. Maar hoe was je dan heel jong aan het schrijven of hoe ging dat? Ik let je het heel jaar op televisie of waar ik ook zo. Ja. En dan, als er wat schoons hoor, dan vloog ik op een beest, hoe je het toen, even de paters. Hup, leedje, haar buksje en dan maak ik aantekeningen. En
En daar kan ik wat van maken. En dan met eigen fantasie. Ja. Wat we het zien doen, dat kunnen we beter. En dan door het jaar heen vul ik van alles in wat we in pasje. En dan schreef je links en rechts zo wat op. En dan word je een verhaal van gemaakt. Mhm. En dan maak je er gewoon een verhaal van. Ja. Ik heb een schatje. Toen waren we met het mannenkoor in Polen. En daar wordt cabaret opgegeven, soms geen ballen van. En toen sliep ik daar bij die concertpianisten. Een heel lang, 2,10 meter. Eerlijk, dat was echt een ballen te goed te pakken. Dat mocht ik niet. Het was een heel lang. En daar had je ook het nieuws, en het wordt toen in de communistische tijd. En die vertel je tegen mij. En die vertel je zo zang en wat veel zijn. Dus veel had je het allemaal gedaan. Ja. En nu hebben ze het gedaan. Ja, de Polen zijn ook Joods, maar toen de tijd wel communistisch. En dat was toen. En dan zou ik... En dan zeg je, that's not true. It's not true, it's a lie. En zo, en dan begon ik dat tegen u te vertellen. En bij die soort ook in de ondergrondse. Varendaros, heet dat. Oké. En dus die ging wel met me met. Dan kon ik goed met moet je heel voorzichtig zijn. Met een zorgtongen, hij is schuiven gemaakt, die ging zo op beneden en hij is golven opgeverfd. En hij zat er met een badmuts op. Die zat schuiven dat ze in het zwembad zaten. Ja. En die had dan een cabaret. En die koos in de bal, de eindhanger. En dat was schoon. Maar ik zeg tegen Peter, kom eens, kun je dat maken? Dat kreeg niet klaar, ook. Een heel apparatuur met dit en dat. Dus zo wat, dat lukt je dan niet. Ja. En daar had je allemaal aantekeningen van gemaakt. Maar andere dingen, ja, die lukt je wel. En zo, dus die twee Belgische komieken worden dat, die ook hele stomme kaal. Ik weet niet wat je bedoelt. Ik weet het niet weten, maar ik weet wat je bedoelt. Toen de eh, kleine en dan de lange. Ja, de lange smale en Leo heet ze erin. Hè. Ja, Leo en dingen. Ja, dat bedoel je. Leo. En toen ging ik naar Hasseltje en daar is LP's vandaan. En dan keek ik, en die draait je niet. Hé, daar kun je wat van maken. En dan doe je van bier in en wat en dan maak je dat. Ja. Maar sommige dingen waren ook helemaal fantasie, hè. Ik ben 25 jaar zeker, nee, 35, zeker, naar de zee gegaan. En dat was ofwel eerst in Holland en Zeeland, maar ik ging ook naar Spanje. En die hele vakantie, ik ga bij de Bijenkorf, zal ik zeggen, kocht ik alle buksjes op met moppen. Ja. En die loer zich allemaal. Ja. En daar zat ik een kruisgevuur en als ik thuis kwam, dan lag het zo'n stapel buksjes met kruisjes. En dan ga je een bladzijde hoes gooien, zal ik zeggen. Toen huurde je dat om. Ja. En die alleen echt de beste bakken van. Ja. En die map heb ik nog. Oké. En dat zijn alleen maar een paar uur, ik weet dat. Ja. En hoe les, heel toevallig kreeg die zaterdag in, er zit ook gebeurd, wat woorden ook weer, dat weet ik niet meer. Nee. Oké. Maar toen wist je. Maar jij maakt een schets en de paar dingen moeten ze kunnen lachen. Ja. En dan doe je er zo wat tussen. En daar zie je die stomme kaal wat dat er inveel. Hè? Ja. Jo Jansen heeft soort als twee oimentjes. In een hoes gooien. En hij ook aan het behangen en allemaal stom streken. En ik zat met mijn blote voeten in de badje en de andere ooien wel. Dat waren de schoonvader van Beek en de schoonvader van mijn vrouw, zogenaamd. Ja. En dan, als je dat dan doet, met de repetitie vel ik van alles in, dan hoor je erin. Ja. Dan zeg ik zo, we zien de maal in dat badje. En dan doe je niet zo, dit is mijn eigen zo. Hoor je erin. Ja. En zo maak je die teksten. Ja. Dat wordt heel plezierig om te doen. En ik vroeg straks, is er
wie haal je die erbij? Ik zeg om mijn bruiloft of dit of dat, of ik zoek wat. En zeg, wil je dat ook iets bij ons doen? Ja. Wil die buurt bij ons doen? En er worden ook die zich komen aanmelden. En moet wel wat in zoek. Maar dan worden die ANGB. En als ze dan met een wat gat gaaien, of dit of dat, moet je niet doen. Ja. En dat vond ik super vervelend, ja, want dan krijg ik er zo enige gevraagd. Ja. Kom je spuren. Ja. En ik kom weer spuren. En dan zag hij de rivalievugeltje. Ja, oh nee, dat willen we echt niet. Nee, dus ik dacht, laat toch eens proberen. Dat staat nu toch op 11 en 11. Dat is niet, dat wil ik als we die, de vader daarvan, die de man bezoekt, een bietsertje, toch net. En dan mocht hij niet terug. Nee. En dan mocht ze echt dat gaan zeggen. Ja. En zo is nog een man, en die hier keer een kaanschoef. Ja. Want ik hoef iedereen een kaanschoef met wat nog gedaan. Met die moest ik had jou Gessie teruggestuurd, moet ik gaan zeggen. Ja. En dan ging ik de heer met loert in de schoen echt hoor. Ja. Mijn karakter is al helemaal niet nog. Nee. En dan zei ik, ja, ze willen het niet. Nee. En ik zeg, ik wil het. Wat? Dan heb je niet genoeg gekald. Zeg je, nou, ik heb genoeg gekald. Tegen van, ik heb gezegd, voor de 11 en 11 te proberen. Ja. Want, ja, je weet, misschien vrouwen verstand als ze zo lacht. En Ja, juist, ja. ik moet je die kans geven. Nee, dat had niet genoeg. Dus ik, ja, anders kan ik niks zeggen. Het spit me heel erg. Ja. Heinig wat te zeggen. Ja, Beurs. maar dat beursje. En dit is er is nu nog zijn kop af. Ah ja? De mensen in Wiert die zeggen me allemaal goeie dag. Ja, Allemaal ja. dit is nu nog kwaad op me vandaan en ik kan er niks aan doen. Nee. En zijn vrouw precies hetzelfde. Oké. En die heeft is in de optocht metgedaan met een steek op weg. En dus dat zit er nog altijd in. En ik kan er echt niks aan doen. Ik moet die jongen een kans geven. Ja, juist. We zien gewoon hem niet. Nee. Ja, dan neut je het op. Dan hel het op. Ja. En ja, en wie Joske van Doeren, die heb ik toen bijgehaald. Die is zo'n broerlijk boem is zo. Ja. Boem is zo. Ja. Ta. En dan die trok er heel gekke gezichten bij. Ja. Mimiek en alles. Ja. En ik kan je bewijzen, de Beskieta, daar word ik kapot van met die man. En Jos die zo wat. En toen zag ik, Jos, kom eens naar de poort hier en dan kun je dat vuur doen, dat je hangen. En hij deed dat vuur en hij deed dat hersengewoord. Ja. En ik zeg, wil je meedoen aan een bonte oven? Oh, wil ik wel eens proberen, zag je. En je doet het, Frans. Dus ik, ik registreer dat en zo. En dan, Geer, zag ik, Geer. En Jos wordt heel bescheiden. Jos wordt een stille jong. Ja. En met zo'n kerel. Ja. Die verdoren is allemaal, dat is 100% volk. Ja, want dat stuk van Boem is zo, dat hij toen toch dan die sketch met pak je een sigaar en een gootje. Het kan dat er door ingedaan niet voor het grote publiek. Ja. En toen heet Jos, zat ik in de schetsen. Dus dan zaten we zo met wel van geld op zo, Thijs Strijvers, de journalist. Die rol is best op hem zijn lief geschreven. En die heeft hem. En zo. En Jos, die had altijd vrij bescheiden rollen. En toen wat grote rollen. Maar hij bleef voor zijn eigen wat ongeschikt. Ja. Wat teruggetrokken. Ja. En ik zei, potverdomme. Jos, dan denk je hou jezelf met de vuist op tafel verrijgen. Ja. En hij de humor. 100%. Ja. En dus ik schreef een schets. Ik schreef een schets. En toen begon ik als tegenspeler. Dat heet de hoofdrol. En dat is die schets van de sloopwandelaar. En toen zat ik daar
En Jos zat aan het buffet en toen wordt de sloopwandelaar, de vrouw, dus aan het buffet zat met de kastelein, zal ik zeggen. Wie is? Ja, goed, met mijn vrouw is die goed. Dat is dat, die sloopwandeltje. Oeh, dat is heel gevaarlijk. Nou, moet je niet wakker maken. Nee. Wel. En zo ging dat. Ja. En dan kwam ze binnen, in de negligé. Ja. Zo. En ik ben eigenlijk, die is gelezen heb niet. En toen, bij je bij de klant, de Rolex. En de kastelein. Niet wakker maken. Niet wakker maken. Zeer gevaarlijk. En kriemijtdruk. En zo even later, dat kwam niet weer. En die sliep daar. En of een macheteknop, gewoon een macheteknop. Ja, maar dan niet wakker maken. Nee, kriemijtdruk. En toen kwam dat, kun je het wel horen. En dat deed ik Jos spelen. En Jos kwam dan, en dan zat dan aan het buffet. Die is een jaskuut. Die is een helm uit. Bij hem onder de arm. En hij liep weg. De kastelein. Stel me zakken niet wakker maken. Ik krijg mij terug. Dus dat hoorde die. En toen kwam Jos los. Ja. Was dat niet meteen met Rewald Tobben of zo, een soort duo? Of is dat Nee, met Ton Donders. Jos en... Ja, ik kies dingen Rewald Tobben, die zijn nooit meegekomen. Ja, dat is wel wie de bond over in de stad inderdaad. Van die iconische duo's inderdaad. Op een gegeven moment Willy van Geldorp en Jos van Doeren met Ton Donders. Op een gegeven moment had je inderdaad Rewald met Ton Adriaans. Edde Frans. Iedere keer is het opgevolgd door weer een ander sterk duo. Jo en Wil. Jo en Wil, ja, dat was vurig. Ja, ik overlap je een beetje. Ja. Maar dat is zo. Ja. Maar toen kwam Jos los. En dan huurde dat publiek lachen en tekeer gaan. Dus je liek zag het. Ja. En toen kwam hij los. En die heet zelf een stuk of 6 cabarets. Ja, maar die heeft ook inderdaad, als dat de bühne opkomt, die heeft gewoon de lach aan zijn vod hangen. Ja. Toen is hij helemaal losgekomen. En de vragen die helemaal. En van zijn eigen hitte enorm veel humor. Ja. En dat is een hele goede jongen, een hele fijne vent. Ja. En dat erbij, dus iedereen mogen hem geven. Ja. En dan nog de humorstouwjes overheen. Ja. Dat is magnifiek. Ja, want die heeft ook met Mario van Doeren en Bert van Doeren Schepperij. Schepperij hebben ze nog gespeeld. Dat had ook succes. Ja. En ik ging altijd aan de trouwens gespeeld, elke dag. En ik luisterde naar het publiek, we zaten dan in de kleedkamer, en begonnen ze in mijn kleden, op het verf, dat die kloor worden. Dus ik, dat trapje neer. En dan komen die naar Ongereer, en dan, hartstikke goed, hartstikke fijn. Dus die bloedjes, die komen vol adrenaline, komen die nog van dat ding af. Ja. En dan wordt die ook nog eens opgevangen. Kom op, hup, vloep, een pilsje. Dat wordt een familie. Ja, schoon. Ja, dat moet je ook hebben. In één kamer zitten. Allemaal. En geen flauwekul. Nu zitten ze in verschillende kamers, geloof ik. Ik weet het niet. Ja, volgens mij de spierkamers. Één voor de speulers en één voor de zangers en zo. Ja, dat zal wel een keer gewisseld zijn. Ja. Maar allemaal in één kamer. Één familie. Voor de dag erop komen. En et cetera. En dan zou ik ook, doe met de kneepjes toe. Holpen de dag. Je moet op. Dat. Ja. Het wordt... Maar zo hadden die artiesten erbij, zeggen als vuurbeeldje. Ja. Het wordt een prachtige tijd, neem ik nooit meer af. Nee. En toen was het goed scheiden, wie dat Wilderks de ruzie kreeg in zijn eigen politieke club. Dan zit zo op het begin van mijn eigen. Dus zeg, als je nodigheid jij wil, dan help ik. Zoiets schoons heb ik in de politiek nooit meegemaakt. Dat pakt me vreemd gezegd. Dan kon je op die bier staan. Dan kom ik er nog in aan. Ja. Heb ik toen 32 jaar aan de rood gezeten. Ja. Maar, en toen zag Matti, die wordt toen met de eerste burgemeester. Ja. En die ging allemaal naar die Bonte Oven die kijken. Ja. En die was hier gast. En toen zag je tegen mij zo, meneer Adriaans, zag je, u... mist u de bonte avonden niet?
Zeg, ja, een bonte avond heb ik maar 1 keer per jaar en hier heb ik er 12. En dat was te lang. Ja. En zo ging dat met, als je het groot wil doen in de rood, dan kun je er in ieder geval mee bij hebben. Nee. En dan, ik werkte er 20 uur in de week aan ongeveer, en ik moest nog van andere dingen doen. En ik zeg, ja jongens, ik moet iets scheiden met de bonteavondje. Ja. Veel te veel tijd nodig in de politiek. En toen heb ik dus ingeschreven, ik kon zijn schrijven niet laten. En toen heb ik een verhaal geschreven en een gedichtje Den Haan. En dat stuurde ik in de Veldeke, een Veldeke prijs kon je krijgen. Toen won ik met de verhalen de 3e prijs en met een gedichtje van Den Haan, een Hoog in Haan. Toen heb ik de roodsoorten, zag ik 3 jaar, ik trainde me 3 jaar. Dus dat geeft je niet. En toen zat Thijs Strijbers in de zaal, als journalist van de Limburger, van Maashoeven, de Limburger. Ja. En toen die zag, ik heb een rubriek, Piet Pak. Oh, ja. En wil je niet elke week door een Limburg inschrijven en wat er gebeurd is in die week. Ja. Op de politiek, maar het moet wel elke week in de lollige zitten. Ja. En dat heb ik toen gedaan. Ja. En dat moesten ze me wel betalen. Maar dat heb ik 27 jaar gedaan. Ja. En toen komt Fun van den Berg, Zaliger ook, Ja. Thijs ook. Deze ook, ja. Want ik heb een foto boven mijn broer hangen van die achter de bühne werken, die op een bühne stonden. Er staan 22 man op. Ik tel, er zijn er nog 7 van hoofd. Ja. En toen komt Fun van den Berg, die komt naar me toe en dan ziet we gaan WTV maken. Dat is weer televisie. Ik zeg, oh ja, op een beest. Wat? Ja, dat is rijden uit Helmond. En daar zit je, en de hoorde je dan niet, televisiebandje of zo wat, van die, waar je in de ding kon doen. We gaan televisie maken, WTV. Ik zet even het muziekje nu aan. Goed door, ik zie hier op de dingen aan. En dat is goed. Dat is goed. Ja, maar zag, we beginnen er van die week met en zo. En dan moet je er mij niet over zeggen wie dat je het vindt. Ja, de televisie, de vrouwtje televisie. Ja. Dan gaat er nog anger, die dan ook komen, of de vuur, dat weet ik niet goed. Ja. Toen doe je nou een jaar, doe je op een beest, gewoon doe je een formulier in de bus van de mensen wie het vindt. Toen schreef ik erop, dat is prima, dat is goed, dat is fijn, maar allemaal ongelukken. Een ongeluk door stond de hoei midden in de vink. Door de eileid. Niks te lachen. Niks te lachen. Ik zeg, wat doen ze nou in de panorama, de revue en beeld en dergelijke? Dat is ook eenmaal oorlogen, lijden, scheiding en weet niet wat allemaal. Maar de laatste bladzijde is altijd, zet zich met 2 vuur op de grond. Ofwel moppen, ofwel iets een paard voor te lachen. Anekdote of zo. Dat is waar. Ja. Dat is waar. Je had je dingen van die versies heb je gewonnen. Maak je eens. Zeg je, nou maak je eens. Hoeveel moet dat er zijn? Logisch is beginnen, zeg, voor de mondje moet echt in zitten. Ja? Dus juni, juli, augustus, nee. Ja. September, oktober, november, december, januari, februari, maart, april. Ja. Zijn er 8. En, ja, dat zijn 8 maal 4, 32, een 35. Ja. En toen begon ik op mijn vakantie te schrijven. Ja. En dan, wat ik vroeger voor de Bonte Oven deed, dan schreef en dan lag ik me op met zwembad. Ja, ik kreeg ook een kleine, met zwemmen en kuiten. Ik lag me op dat ik er een stuk of 4 op een dag maaien. 3 of 4. Ja. En dat lukt je me. Ja. Dus ik ga elk jaar, ik ga er een 35 euro. En dat die. En we nemen voor dat, als je dat vrijdag doet, dan knipoog naar het weekend. Ja. En toen kwam dat
dat nemen we bij jeugd op in de kamer. Hup. En dan noemen ze er keer 15 achterin op. En dan die fijn dat er allemaal een zeetje, dames die. En dan begon ze te kallen. En dan gewoon een inleidend verhulke en dan een versje. Ja. En dan die kniphuisje, dat weekend. Ja. En dat hoor je heel goed succes. En de mensen bleven er voor toes. Of als ze weg moesten, noem het op. Stonden met de ringeljas aan. En dan gingen ze pas. Dus, dat die jaar omhoog, ik ga gezegd, die doen dat die jaar. Ja. En voor die moeten we hebben niks. Ik help die vrijwilligers. Ik vind dat schoon, BTV, dat wordt van de grond af. Ja. En toen 2 jaar, wil ik het nog eens doen. 10 jaar. 10 jaar gedaan. Ja. En zo kom ik toen die kniphuisjes. Het zijn 350 kniphuisjes. Alsjeblieft. En toen van die kniphuisjes heb ik een gemaakt. Ja. Toen ging ik buik schrijven. Ja. En nu kom ik met 7 uit. Dus ik hoop voor het eind van het jaar. Dat heb ik klaar allemaal. Ik heb er nog een paar toeslagen inderdaad. Ik heb er geen test. En toen die eerste 2, of dat ze hem dat gegeven hebben, dat weet ik niet. Maar ik kreeg ineens een briefje van Toon Hermans. En Toon Hermans schreef van dat schoon was. Ja. En toen heb ik hem met 2 boekje gestuurd. Okay. En toen schreef hij mij, beste Frans, in het blad, huren zien en kniphuisjes. Zag, ik heb genoten, mogen ik toch een broek van maken? Ik zeg crush. Ja. En toen heeft hij gezegd, Frans, blief schrijven tot het pleinske voorles. Groeten, Toon. Ja. Heb ik in gelezen. Oké, met de broek. Ja. En dus, en bij de storf, toen... Dus ik stond in de adressenlijst van de familie, want ik kreeg een uitnodiging. Ja. Van Toon Hermans. Ja. En dat is nog een beetje geel het weer, maar dat hing nog altijd boven in de broek. Ja, dat is goed. Kijk af. Ja, zo kan ik het vertellen. Ja, ik weet je. ik zag vuur dat je heen was. Ik zeg tegen Charlie, ik zeg, we willen altijd proberen om het geen interview te laten zien als een podcast. Dus dat moet gewoon een leuk gesprek zijn. En ik zeg, ja, volgens mij we beginnen met een openingsvraag en voor de rest hoeven we niks meer te zeggen. En dat is aardig uitgekomen, moet ik zeggen. Ja. We zijn al een uur en 25 minuten zijn we ongeveer aan het ojoren. Ja, het giet van eigens, hè? Het giet echt van eigens, ja. Oké. Zijn er nog dingen dat je zegt van, nou, dit heb ik nog niet besproken? Geen 1,5 uur, hè, maar... Nee, maar dat is, door die dingen kun je aanvragen. Ja. En denk ik dat ook de beuk, de opbrengst, die eerste 2 naar de missionarissen, en met Pater Kuppers in Malawi, heeft door bijgedragen aan het bouwen van de ambachtschool. Okay. Dat die jong... Maar je timmerman, kunnen ze doelskisten timmeren. En de fietsen maken. En het eerste die ik gewoon door de missie thuis vond. Ja. Het volgende die komt met Toon Hermans huis. Heb ik gestart. Toen kwam er het hospice. Het hospice ging verbouwen. En op open dag ging Gaillard, dat ziet Ine, dat was de directeur. We hebben verbouwd, we komen toch nog veel te kort. De bogen geschreven, kreeg zich. En toen hebben ze achter in de hoef hebben ze een huisje gebouwd. En dat is gesponsord door mensen van de golfclub. En die gaan daar golven eten door. En die halen, en komen te klakken, halen 75.000 euro. Dat kan echt niet. Nee. Maar, op die manier, hè. Ja. En dus die bouwde dat huisje, toen kon begin dat huisje. En ik zit dus ook in stul en dit en dat. Nee, dat heb ik eigenlijk wel. Voor die boek, de meubels kwamen in, dat kreeg ik van mij. Ja, dat is goed. En zo is vorig jaar 7.500 van dit boek. En dat heb ik gegeven. Ik denk dat noodlessen komt. En dat denk ik ook, die doen ik ook. Maar dat valt me nog zoveel in. Maar dat is het laatste en dan gaat dat ook net dicht. Ja. En ik hoop dat het vuur Sinterklaas, komt een tekenaar is bezig
een tekenleraar uit Nieuwiert, de Philips van Orde tekenles heeft gegeven. Oké. Tekent heel anders, heel realistisch tekent je, heel schoon. Maar even goed met een gezicht erin van de gewone mens, zal ik zeggen. Ja. Dus eerst een tekentje mee, met raar gezeten. Maar dan ergens een trucje moet je opletten, je hebt een koekoeksklok, waar de koekoek terugkomt. Oh, ja. Zo van die dingen, heel verrassend. Ja. Dus dat weer een heel schoon boek. Ja. En dat je toch naar het hospice. Ja. En wegen de München televisie wordt, zo zag ik geschoten in de trein. En dan zie je de mens zo gezicht in het ijs hangen. En dan zeg ik, zo neemt hij het altijd toch gezegd. Oh ja, is goed. Ja. Ja, chic. En is de humor van nou, want de humor is natuurlijk wel veranderd. Je denkt, kun je er nog om lachen? Want weer met de Bontovent zelf zitten altijd heel erg te zoeken van gewoon op het randje zitten, gewoon er net overheen. Gewoon, hoe gaan we zitten? Want het gaat erom dat mensen lachen en hoe we dat doen, het zal allemaal wel, zeg maar. Ja. Maar vind je het nog leuk, ook als tegen de Bontovent was? Ja, ik amuseer me toch ontzettend. Ja. Ik amuseer me toch ontzettend en met de humor. En wat ik straks zag, dat heet nog zo wat ik gewend ben. Ja, is echt van ons weg. Ja, Ja. en het horen. Ja. Het flauwekul maken. In de gezin dat er wat gebeurt, zal ik zeggen. Hè. En dan stomme kaal. Ja. En vertellen wat niet kan. Ja. En dan, zo schreef ik ook die kervel. Hè. Gewoon tegen de dag, ja, ik heb gisteren die mens nog gezien, maar zoog me niet. Ja, dat zag je. dat zijn heel korte dingen. Ja. En dan zaal ik plat. Ja. En in de stad heb je natuurlijk generaties gehad. Maar bij ons had je eerst, en die heb ik minder meegemaakt, maar Mart en Huub, die hebben het opgericht, de Bontovent van de Cup. Die waren heel erg groot. Huub was meer de man, die deed volgens mij buurtreden erbij en de andere dingen. Daarna kregen we, en dan slaan ik mensen over wat niet de bedoeling is, maar Paula Hendricks, ja, ken je natuurlijk ook groot niet. Die kost ontzettend wierdskallen, een hele royale wierterkal. Ja. En dan kregen we wel verratingen en er was een ook bij. Dus we hebben gewoon altijd fijn door kunnen lopen. Ja, nou, nee, als ik een fijn club, ik kon er reageren. Ja. Ik kon er reageren. Want nu is een begeer uit dat een beetje 11 jaar die Prins heb geïnstalleerd. Daar maak je ook veel werk van. Met de achtergronden van dat mannetje. Ja. Een beetje. En of van de Prins. En of hij voetbal bij Moezel. Zal ik zeggen. En dan wist ik dat wat die deed. Dat was schilder. Ook kun je wat van maken. Ja. En daar maak ik altijd veel werk van. En ik meen je dat ze mij vergoten de laatste keer. Dat is ook heel erg vergeten. Dan heb ik ook nog een appje gestuurd. Dat gaat niet gebeuren. Dat gebeurt niet. Was even links en rechts wat organisatorische wissels gehad, want we hebben wel heel veel veranderd. Want ja, we gingen op een gegeven moment echt wel minder. Hè, dat er gewoon minder mensen kwamen kijken. En toen hebben we heel belangrijk pasje zeggen, gewoon serveren onder de voorstellingen. Dat scheelt je gewoon veel, omdat het ook een zaal is, dit is te verlientje. En we hebben tofels erin gezet. En de focus op de humor gooien. Ik denk dat dat toch het belangrijkste is. En we zijn nu al 3 jaar helemaal uitverkocht. Alle oven. Ze kunnen natuurlijk ook minder in als een munttheater. En we hebben er natuurlijk maar 3 oventjes, maar het is wel uitverkocht. En dat is een fijn gevoel. En we zaterdag je altijd, de burgemeester wethouders komen eigenlijk altijd. De burgemeester een keer allemaal te zeggen, maar voor het algemeen ook. En dat is gewoon een... En met Geert, met Geert Gabriels, die kun je ook altijd nog... dit kuntje, kon je dit jaar kijken, ik zal er ook toch wel stiekem weer wat mee doen, denk ik. Dus, ik denk dat we nog wel een krietje. Geert heeft het nou van mij overgenomen. Ja, precies. Dat heb ik hem gevraagd. Dus ik denk, jij dat over. Ja, wil je de eerste keer moeten we het samen doen. Ja. Je hebt het samen weggedaan. Ja. En toen heeft het de lijn gedaan. Ja. En dan, maar ja, er is ondertussen ook met die receptie. Zo'n hoop jeugd bijgekomen, die kennen echt niet meer. Nee. En dan, dat heb je vanaf 40, 50 jaar, ja, dat gaat nog. Maar die daarboven, die kennen dich. Ja. En dan met de jeugd die we best zetten, kennen ze het. Wat doet hij? Ja,
nou, zolang zij bezig bleef, Nederweert 24, daar vroegen ze me toen wat te doen. Doe ik nu 3 of 4 jaar al. En daar ook nog van maken voor het jaar. En als je in die Weert komt, die kinderen kwaal allemaal. Ja. En en van Weert kijken ze ook wel daarna. Dat held je in. Als ik bij Perkse Bos kom, bijvoorbeeld op het terras, die kinderen allemaal. Van die Weert, dat zijn juist zo'n mensen uit de Wiek. Uit de Wiek, Moezel, dingen daar. Gemoedelijk. Eerlijk, geen Ons kak. ken je ons. Nee. Geen kak. Afrenske, hey. Ja. Die tube best dat, maar heel gemoedelijk. Ja. En ook nog steeds een heel leuke Bontoring trouwens. Die zijn wel uit moeten wijken, want die zitten nu niet meer in Nijwiert, maar in, hoe heet een van die dorpjes Troneren. Neem ze op. Over de brug. Ja, over de brug, ja. Butschop. Volgens mij wel. Ja, Butschop. Butschop. En dat zeiltje daar. Ja, het zeiltje. Wat ook af en toe kerk is of zoiets. Ja, volgens mij het is een dubbele functie. En de een buurtorm en de bontorm. Ook ouderwets, vind ik. Hè? Ook nog, zoals het altijd was. Zo leuk van. Ja. En toen dat ik de regisseur word, dan kreeg hij uitnodiging van Tungeler en van de Verkenschap. Van dingen, weet je. De stadsflat, de flat die het goontjes ook gestorven, wat de vreugd. En dan woon je in Berls op die rotonde, in die café. Die is ook meegedrongen. Macht. Ja. En toen deed hij al mee. Ja. En dan word ik altijd uitgenodigd. En in Maris ging het wel van geld op weer. En toen drong je er nog gewoon heen. Ja, maar nu doe je dat niet meer. Nee. En door dan de regisseur, en eerst kreeg je de pot beervurig. Ja. En toen zag je wel nog geld op. Oh, ja, je goed aan het zoeken naar. Ik zeg, ja, gewoon. De volgende, niet meer, hè. Niet meer zo'n grote pot bier. Nee, is goed. Dan komt de ober weer. En dan zeg ik, ja, doe mij maar een kleintje. Dat weet ik dan. Ja, ik heb een klein geles bier. Ja. Maar het is niet zie, dat gek doen ze best. Hè? Dat is goed. Ja. Is goed. Ik heb een heleboel nou dingen geleerd. Ik heb bij vol bewondering van Loesteren. Ik heb voor een geweldig dat je heen en touw zit gekomen. Wim, hebben we volgende keer eigenlijk in de gewetchat gezet. Nou, we kunnen het gewoon eens even bekijken natuurlijk. Hè, want we hebben natuurlijk... zeg het eens. Neem ze hier stuk. Zeg het eens. Kijk eens even. Even kijken. 44-11. 44-11. Vast Lovens in Landgraaf. In Landgraaf. Zie je, dat was hij ook wel zo wat in Landgraaf moet optreden? Nee. Ja, dan moet je voor een keer loesteren, dan ben je helemaal... Quiz is bestreekt op Pieterberg. En daar was zo'n café-restaurant van Veldeke. Oh ja. En ze luisteren nauwelijks zo in het begin. Begonnen ze te kallen. Van, in dat platwiers. De hoeven. En van Veldeke, zo ook nog op kak. Maar ik denk, ik doe een denk ik echt 100 gulden. Ik ging toch naar het missie en dat is te gaan lopen. En ik was te vertellen, ik heb een roggel opgetrokken. Ik zet mijn kuffertje daar neer, ik treeg hierop. En maar je moet overal leren, hoe ben ik in Maastricht. Maar ik word een roggel en het sneeuw loopt zo dik. Ik kom met mijn kuffertje, ik moest door een straat lopen in de café. En daar worden de mens gewoon in zijn ongeruime met bretels en dan wordt de straat aan het vegen. En zo, en dan vegen in zijn heumen. En de fietsrijden op een oude damesfiets met zo'n ronde stang, die fiets door neven op. En ik hield de twee in de gaten. En de fiets doet zijn klak wat naar achter, draait zich met zijn dikke pensum. Ik denk, nu komt ze wat. En zitten zo, laag je door niet goed. Dat is echt gebeurd. Laag je door niet goed. En toen begon ze te lachen. Ja. Ben nog voorzichtig. Ik zeg, dan moet ik nog wat vertellen, zeg. De ma van Miges van Maastricht
ging aan mijn rechts zitten. Ja. Bij Gijs. Ja. Dat was goed. Ja. Voor een halve van een uur. Ja. En de grappen bij. Ja, we gaan het zien, een mooie rollen. Ja, En ja. ermjes nog. Ja. Ja. Schoon. Geweldig. We gaan voor een afsluiten ding. Ja. Ja, wat is vandaag? We zitten nu op Het is vandaag toch alweer 4 juni. 4 juni. Dan denk ik dat gewoon Utrecht 7 juni online stiert. Nou, inmiddels ben ik dat wel... Van mijn geweten, het gaat snel in één Ja, dat keer, verwacht hè? ik vandaag wel, ja. Dankjewel. Nou, dankjewel dat jullie allemaal weer geluisterd en gekeken hebben. Franske, fijn dat je hier was. Fijn dat je er Geer was. gedaan. En, We kunnen, als we nog een keer een gast nodig hebben voor weer een uitzending te vullen, Ja. en we hebben niemand. dan, We zijn nu pas tussen nu en 60 en nu en 80 geweest. Ja. We kunnen nog veel beter doen wat dat betreft. Goed. Dankjewel allemaal en tot de volgende keer. tot een keer. Doei doei. Hoi. Dag.